Transiflex is een pakketbezorger in Duitsland die zich heeft gespecialiseerd in temperatuurgeregeld transport. Dat is ook de reden waarom dat ze voor deze installatie hebben gekozen. Want juist door de modulaire opbouw zijn de modules snel te vervangen. TWB heeft de complete installatie verzorgd, van A tot Z. Zo hebben we de engineering verzorgd en meegedacht over het concept. Bij goedkeuring van de engineering verzorgen we ook de montage en installatie en wordt onze softwareafdeling, het hele besturingssoftware en de besturing van de installatie, geïnstalleerd en in bedrijf gesteld. Daarna verzorgen we nog service op de installatie. Driedorf is de eerste installatie in deze vorm die we hebben mogen leveren voor Transiflex. De pallets met pakketten worden bij de infiets weggezet, waarna de medewerker de pakketten op de band plaatst. Vervolgens gaan de pakketten keurig op de band achter elkaar op de hoofdader en via een stijgband gaan ze naar boven, waar ze worden gescand, gemeten en gewogen. En dat is ook het moment dat wij in de communicatie en interface en de besturingssoftware weten van Transiflex waar het pakket naartoe moet. Na de scantunnel wordt het pakket uitgesorteerd naar soort A, B of C. Pakketjes die niet goed gelezen zijn, die gaan naar de no-read-zone en sorteren al A, worden daar uitgesluist en worden op die manier nog weer teruggebracht in het systeem. Daar kunnen ze overigens ook handmatig gescand worden. Als de pakketten in de sorteerhal komen, vervolgens hun weg worden ze naar de juiste chute uitgesluist. De chutes zijn overigens voorzien van een eerste aangedreven sectie en voorzien van remrollen om ook de zware pakketten minder vaart te krijgen, zodat de kleine pakketten niet kapot gedrukt worden. Als een chute vol is, is iedere chute voorzien van een signaleringslamp. Als het helemaal uitgesorteerd is, verzorgen we ook de communicatie terug naar het bovenliggend systeem van Transiflex, zodat ze ook weten dat het pakket op de juiste bestemming ligt. Na de oplevering verlenen we ook de service. Onze mensen staan 24/7 voor de klant klaar, als het gaat om online support, maar ook on-site. Met het TWB Sort of Control heeft de klant ook de beschikking over een visualisatiesysteem, een HMI. Daarin communiceren we over de hele installatie, hoe dat de staat van de installatie is, wat de bezetting is, maar ook waar eventueel verstoringen zijn. TWB is System Integrator. Daarom hebben we deze sorteerinstallatie opgebouwd uit verschillende systemen, waaronder flowsort modules, Introl transportbanen, SIG scanners, Cognex wegenmeetsystemen en met het Toledo weegschaal. Om die reden hebben zij gekozen voor deze installatie, omdat juist door de modulaire samenstelling de modules snel zijn uit te wisselen. Met name een flowsort module is binnen een kwartier voor een compleet nieuwe flowsort module vervangen, waardoor iedereen weer snel aan het werk kan gaan. Driedorf is de eerste installatie in deze vorm. De tweede installatie is inmiddels in Zwickau ook gerealiseerd en draait al op volle toer.